Gaan we naar Xenakis? Zit eigenlijk ook in de lift. Nou, Xenakis. Cultfiguur geworden. Ja. Nou ja, Xenakis is natuurlijk ook, wat ik aantrekkelijk aan Xenakis vind, is de onafhankelijkheid van de geest. Hè. Het is iemand die in de periode dat het serialisme dus heel dominant was, hè, dat toch bijna alle componisten, zeker van die generatie, zich min of meer conformeerden aan bepaalde dingen die bij wijze van spreken vanuit Darmstadt of het centrum werden gedicteerd. En Xenakis is dan toch een figuur die, ook vanwege zijn achtergrond natuurlijk, een architect, een hele andere achtergrond heeft. En die iets in muziek deed dat je denkt, Jezus, wat krijgen we nu? Het was wel de eerste keer een stuk van Xenakis hoorde, zeker als het dan over die echte ja, epochemakende stukken zijn, hè? Dus die Eonta's en zo. Ja, ook altijd met een fraaie gitaar. Ja, dus dat is, ja, als je dat voor de eerste keer hoort, denk je, potverdomme, wat is dit? He, dat was een shock. Ja. En hij heeft dus met een soort ongelooflijke radicaliteit, heeft hij bepaalde ideeën. Ik vind het overigens lang niet altijd op dat niveau. Hè. Dus ik vind wel dat we ook echt veel, zeker in die latere stukken, dat het toch, vind ik, een beetje een bovenhaling is van wat hij oorspronkelijk gedaan heeft. Maar die werken uit de jaren 60 en 70 zijn natuurlijk, overdonderend. Ja, die zijn overdonderend, ja. Ja, en het is natuurlijk een muziek die uit een enorm calculerend en complex, het is een heel complexe denkwereld waaruit het ontstaan is, die ze ook, dat stochisme en weet ik veel, en al die wetten die daar heersen, die heeft hij op een hele persoonlijke manier toegepast. En het is een extreme schrijfwijze en het is hier en daar ook totaal onspeelbaar. Hè. Het gaat vaak voorbij aan dat je denkt, ja, dat kan dus eigenlijk helemaal niet. Maar, en hoe lost u dat dan op? Nou ja, er zijn ook stukken die ik niet zou uitvoeren om die reden. Denk, ja, ik zou niet weten hoe je dat op moet lossen. En er zijn hoe collega's dat dan op? Die maken er zelf maar wat van? Of? Nou ja, dat respecteer ik verder. Maar ik kan niet iets dirigeren waar ik me niet echt een voorstelling van kan maken hoe je dat moet spelen. En dus er is bijvoorbeeld in de hele complexe muziek, zoals Brian Ferneyhough, zou ik zeggen. Dat zie je mij nooit zien dirigeren. Want ik kan wel die partituur lezen en het ziet allemaal prachtig uit. Maar ik heb geen notie hoe dat zou moeten klinken. Dat is zo waanzinnig gecompliceerd. Ik zou niet aan een muzikus kunnen vertellen hoe je dat moet spelen. U zou dan niet naar een cd luisteren of aan iemand die dat gedaan heeft om te kijken hoe die dat doet? Ik heb er totaal geen affiniteit ook nog eens een keer mee. Maar ik kan niet. Kijk, dat zijn partituren die zijn zo ongelooflijk complex. En de samenhang van de stemmen en zo. Dat ik helemaal niet weet wat, als mensen iets doen, of het dan is wat er staat. Hè? Dat is het idee, als niemand het meer kan spelen, dat ze dan pas bij u terecht kwamen. Nee, dat is niet zo. Nee, er zijn bepaalde. Dat is het compliment bedoeld. Maar nee, maar er zijn bepaalde dingen die ik. Dan kan ik zeggen, ja, ik kan er wel voor staan, maar ik heb geen idee wat het is. En Xenakis beweegt zich op de rand. Maar er zijn een aantal stukken, die vind ik echt zo ontzettend goed, dat ik ze toch wel graag doe. En waarvan ik wel zie hoe, als je met de waanzinnige inspanning die dat kost, het daagt eigenlijk iedere speler tot het uiterste uit. Maar als je daar zo dicht mogelijk bij komt, dat je dan wel een fantastisch ding te horen krijgt. En wat kunt u dan over dit werk vertellen? Nou, Vlega is zo'n stuk, hè? Dus het is eigenlijk een gevecht tussen, ik weet niet eens meer precies hoeveel muzici zijn, 14 of zo, die ook heel ongebruikelijk zijn opgesteld en waar dus een soort gevechten uitbreken en dan opeens de trompet zit daar en de cello daar en opeens komen die in een conflict en dat is ongelooflijk, heeft een soort dramaturgie die buitengewoon fascineert, dus ook juist ook die visueel heel belangrijk is, dat je dat ook ziet
En dus dat het een hele andere opstelling van de muzici heeft. En dat is, ja, het is een ontzettend uitdagend om dat te spelen, omdat het de grenzen opzoekt van de speelbaarheid. En mensen dus waanzinnig moeten werken om het te krijgen, maar dat, die intensiteit van om dat zo dicht mogelijk daarbij te komen, om dat te realiseren, die levert natuurlijk ook weer een enorme spanning op. En dat zit natuurlijk in die muziek. Als je een pianist in Jonta, ik kan me als pianist helemaal niet voorstellen dat je het kan spelen. Ik zou de eerste pagina, zou ik over 10 jaar nog steeds bezig aan die eerste pagina, ik zou er niet aankomen. Ik zou het niet kunnen. Maar ik heb het wel met pianisten gedaan. Geert Bouwhuis, om maar eens iemand te noemen die speelde dat. En dan denk je, potverdomme, dit is fascinerend wat hij daar allemaal bij elkaar. Ik kan echt niet horen of hij daar foute noten in speelt of dat hij wel eens misgrijpt, zodat ik zou het niet weten. Maar die onwaarschijnlijke energie die eruit komt om dat zo goed mogelijk te doen, dat levert wel iets fantastisch op. Hè? Dus, en dat hoor je soms in de muziek van Xenakis, dat er zo'n beroep gedaan wordt op de energie van de muzikus en op de fysieke grenzen die je daarin. En dus dat kan een ongelooflijke spanning. En een pianist die dat kan spelen, dan valt mijn mond open. Ja. En dus dan hoor je echt iets uit de piano komen wat je nog nooit van je leven gehoord hebt.